Ik mag graag fietsen. Het mag net regenen, maar rood ben ik elke dag. 2 keer, maandags, middags. Jongens in de regel net. Dan ben ik even een slag in en om het dorp. Dag jong kerel. Hij is iemand maar de vrouw wel? Hij is net spul wel? Te jaren. Hij gelukkig. Want hij is de luxe klomp man. €4. Dat vind ik wel duur. Ja. Want wat doe je wat je dan even de fiets pakken? Vriendelijke mensen komen. En even een praatje maatje. Maar wat belangstellen, hoe is het er mooi? En dat puur omdat ik dat interessant vind. Nou, hoe is het met die? Ja, je zit beter bijna. Ja, ik zie zonder stok en een hele ruimte met uit. Nou, wat mooi. En mooi dat ik daar even terug. Ja, ja. En nou is het grauw even nog veilig, maatje. Ik zal even Nee? ik zal het poison maar even geven. Ja, soms dingen, schrik je wel eens van. Kwaaltjes met familieomstandigheden. En, maar daar zit ik nooit maar aan over praten. Dat hoeven ze net bang voor te wezen. En dat weet ik wel. Dus dan neem je in vertrouwen. Nou, en dan trek het je wel. Maar helpen kun je net altijd. Onjaren is heel wat. Eventueel een hoorn om het schouder, maar daar houdt het mee op. Hoe bepalen jou nou uiteindelijk wij een praatje mooi in horen? Spontaan. Wie ik tegenkom, wie ik zien kom. We shut wel. Rucht uit. En dat spontane had dat ik zo leuk? Ja, toch wel. Ja. Maar dat is ook van, wie spreekt jongen, is die ook, wil die wat vertellen. Hè? Ik wil soms wat minder zeggen, dan zeg ik hoi. En dan fiets ik terug. En oor viel die wel altijd, die oor, ik even wat kwijt wil. En dan krijg je toch leuke gesprekken. En waarom vind je die sociale contacten zo belangrijk? Het menselijke, dat rekt me altijd. Alles wat mijn meest kan vandaan heeft. En die praatjes die jou hebben met de meesten, is dat ook wat voor jezelf? Ja, hoe bedoel je van mezelf? Nou, ik kan me ook voorstellen dat je zelf misschien ook wel verlet hebt van een praatje. Nee. Ik ben gewoon geïnteresseerd hoe het met de andere persoon gaat. En natuurlijk vertel je dan wel eens wat over jezelf. Maar het is vooral, hé nou, schofke net jongen, hoe gaat het er mooi? En dan weet ik wel, dat is iets. Hoe is maar de vrouw van de persoon of de man om iemand? Puur interesse. Maar net dat ik zelf mijn verhaal weet. Als ze er nog vragen, wil ik het wel vertellen. Nou, zo. Maar het is vooral, hoe is het maar de oor? Ja, dat boeit me. We zijn alleen meisjes. Heb je dan ook nog een partner thuis zitten die daar nog wat van vindt? Nee, die is ooit bij mij weggegaan, jaren. En dat weer even een minder tijd. Toen die voortging. Maar nu, als het uitkomt, zitten we eigenlijk wel. Ik ben alleenig, maar ik ben niet eenzaam. Dat is een heel verschil. Ik ken om mijn verhaal straks thuis net van, oh, ik heb even leuk dit of dat, maar in praten. Dat is het grootste gemis. Maar verder, ik doe alleen vrijwilligerswerk. En net omdat ik wat ziekje, maar dat vind ik gewoon interessant en mooi en ze hebben me nodig. Ik ben dus de man van de Sinten. Ik ben zo'n vastzitter. Ik ben gediplomeerd verkeersregelaar. Ik ben een jurylid van de Atletiekunie en je de bunker net te vergeten, de BB-bunker, vrijwilliger. Nou, dat doe ik allemaal nog. En dan kom je meestal van divers plamage in. En ja, ik mooi. Graag een praatje, maatje.